mijn man, die zamelen oud ark. En nou ja, we vonden het altijd wel leuk om op die rommelmerken te struinen. En ik spaarde oude squalboekjes. En dan probeerde ik dus die series bij elkaar te krijgen. Maar ja, op een gegeven moment toen hier kast alles al en toen ben ik begonnen met bennenboeken. Ik ben dan in een oud huis en hier in de stad. Nou ja, dat wie gewoon in de gang een houten vlier. En daar hier ik al die dozen met boeken staan. Nou ja, dat kon eigenlijk niet meer. Het werd te zwier en te vol. En daarom dacht ik toen, nou maak maar een winkeltje hier. Ja, ik ben in 1986 begonnen in Vieselstraat. Dat is een liedstraatje, hier wat verderop. En dit is nu mijn 34e jaar. Nou, goeiemiddag. Goeiedag. Ik zie je dus specifiek van wat kopiërs. Ja, nou, ze hebben even zien dat er wat van in de kast zit. Nou, ik hoop het. Dus je gaat er echt mee op. Ja, het pand zit te keep. Hè? En dan Ja. dat de eigenaar het verkeerd. Wij kennen het keepie. Nee, dat is helemaal niet. Wij gaan €394.000. Nee, is dat volle? Nou, we willen de boeken dus zo vol mogelijk proberen te verkeerpen. Daarom wist ik nou ik alle jaar voor heel yield. En nou ja, omdat we nou nog net weten wanneer we precies eruit gaan. Maar als we een datum weten, ja, dan zal het nog goedkoper moeten misschien. En nou ja, wat er net verkocht wordt, nou ja, dat moet dan in een papiercontainer. Drie jaar verleden, toen kwam ik toevallig bij Okkie in een zaak. En toen had ik zijn voorstel net, kan ik die net eens helpen? Ik vind het wel leuk. Ik weer toen mijn pensioen. En zodoende ben ik daar begonnen in de boekenbedrijf van Okkie. We zijn vrienden van elkaar, ja. Ja, dus het gaat dubbel op. Ik moest net vragen van wat komt nou het eerste, de boeken of de oorleefden. Maar nee, het is, ik had die boeken, ik ben altijd geïnspireerd terug boeken. Wat nou had je maar een mooi pensioen kennen? Ja, nou ja, dan moeten we die, en ik zeker, met die het oors invullen. Want ja, nou al die hier in de boeken. Ja, en nou ja, we weten gewoon net van, op een gegeven moment, nou ja, als het echt stoppen maakt, wat er dan nog echt oer is, als er dan nog, nou ja, wat goede boeken, dan kan ik nog wat mooie hoes te nemen. En dan kan ik die misschien nog op internet verkeeren. Dan kan ik dan nog een beetje handelen. Je boekenmissie is nog net hier. Nee. Of er wat van te lonen komt, dat is vraagt waar, maar ja. we proberen in ieder geval nog wel wat.